So here's when we try to get out of Hout, the machines, and this is wonderful. So let's see how it works. That is, we are now in the studios, Studio 55. Kun je het proberen vast te houden? Yes. Ik ga proberen hier ertussendoor, of ik doe het, ik weet het ook niet. Okay. This is gonna be good for the summertime. We keep it tan. Zet hem maar daarbij, ja. Then it's gonna be great. Die is ook nog erg groot, hè, of niet? Is die ook maar? You see, when we cut this one and put it in the fire. A lot of energy. Put it this way. Nou, eigenlijk is al een mooi stuk. Hij is niet te... So on the middle. Oh nee, dat kun je niet vasthouden. Kalm. Hmm? Ja. Zo. Ja. Misschien Nee, zo. laat maar. Misschien zo. Hier in de midden. Laat me proberen zo Ja, sterk. pas op, bij het minste geringste springt, Ja? gaat hij weg. Nou, En ik je ga moet hem, proberen. Ik ga proberen. je kunt geen kracht zetten dan, je moet hem ook... When you check with this one, and then we go, we'll try it. If I can make it. Je moet hem eerst laten draaien en dan rustig erop zetten. Dat is, die springt eigenlijk weg. Is niet veilig, niet doen, niet doen. Nee. Nee. Echt niet doen. This is not work. Maar we zijn er al bijna, het waren nog maar een paar die te groot waren. Ja, weet je wat we daarmee kunnen doen? Met die? Ja. Met de bijl. Een keer. Of niet nu? Wel, hè? Ja. Ja, maybe. Ja, misschien. Die is niet zo dik meer. Hier op deze betonplaat. Dat wil ik We're wel making a movie. wat dunner. The making of cutting Hout. Oh, hetzelfde. Wat doe je? Wat is? Ah, ja. And then we will take this. Dat is het beste. Op de beton. Dat moet nog wel lukken. You can try. Ja. Let me see. Je hoeft niet zo hard. That's it. Ja. Oh, Dat is al goed. you made it. En nu pak Je ik merkt even het. de speciale hamer heb ik gevonden. You know, when we say that where we're getting powers, you know, a lot of power you get it and by cutting the Hout. You know, you do it in the natures and you feel good. And sometimes you say to yourself that you need to go to a fitness. You don't need to. By doing or working in the natures, and then it gives you power. Stefan, let me try this. So you see Mr. Stefan trying to make also the power. You know, he does not need to go to a fitness school, but he's doing himself, and then he make the misses already. Damn. Zie je, Stefan, hè? Je hoeft eigenlijk niet naar de fitness te gaan, hè? Nee, zie je. Laat me even proberen, Stefan. Ja? We zijn al bij. Ja, ik ga even proberen. Eén keer. Oké, I try it. Nee, maar je moet dus niet te veel kracht zetten. Ja. Want dan slaat hij op de beton. Okay. So we see. He said that he's going to do it one time and then he made it. Come on, do it, Stefan. Oh man, damn. That's not working. Okay, let me try to do this, Stefan. Yeah? Nee. Naar links. Yeah. Can I try? Ik kan hem ook, want hij is al voorgespleten. Yeah. Ik kan hem ook gewoon even erin zetten.
Je zal even proberen, hè. Laat hem proberen.